In Us dierentuin zorgen we alle weekend bij Aquazoo in Ljouwert. Het park wil dit jaar weer vol meedraaien en de leukste attractie van het noorden worden. In deze aflevering komen we in de kunde met Pipito. Een nieuwe zeehond die het helemaal met de auto uit Brabant hierheen kwam is. In die bus zitten ook nog bijzondere vogels voor in de foyer. Maar alle dagen zetten hier uiteen met een moaasbrokje. Goedemorgen jongens. Kom maar. En de tapirs krijgen als eerste ontbijt op het eiland. Kom maar Eppie, naar buiten. Dan moeten we ze wel meteen gaan eten geven, want anders snappen ze de link niet. Want we belonen ze altijd dat ze naar buiten gaan. En normaal gesproken doen we het andersom. En ze weten gewoon van, oh, als ik naar buiten ga, dan staat er eten klaar. Kom maar. Hoppatee. Epke, kom. Het zijn de brokken voor het ontbijt en eind van de dag krijgen ze nog eenzelfde hoeveelheid. Maar ja, zoals je ziet, de groenten en eventueel fruit vinden ze lekkerder, dus dat heeft de voorkeur. Op zich onderling zijn ze heel rustig met eten. Met de andere diersoorten kan er wel eens wat concurrentie ontstaan, dus vandaar dat we ze allemaal apart voeren, alle diersoorten. Ja, precies. Ja. De capybara's en de kuifhoenderkoeten die staan nu nog binnen. En die krijgen ook allemaal apart eten. En zodra iedereen klaar is met eten, gaan ze allemaal samen het eiland op. Door die lange nozen lijkt het wel of de tapirs echt mieren eten. Maar dat is net zo. Nee, ze eten wel heel gevoelig. Ze voelen er veel mee. Ze eten geen mieren. Nee, oorspronkelijk eten ze heel veel takken. Ze hebben ook hele scherpe tandjes. Misschien dat Douds het even wil laten zien. Zo. Waar ze goed mee de bast van de bomen en takken af kunnen eten. Dit zijn onze kuifhoenderkoeten, die krijgen gallus, dat is een soort hoenderachtige korrel. Samen met wat grit en wat andijvie en soms wat stukjes appel. Nou, ze staan apart zoals je kunt zien. Het zijn twee mannetjes. Hier vooraan hebben we chef en die achterste is master. Ze zijn wel aardig bazig toch? Ja, ze zijn aardig bazig, vooral master. De achterste die is duidelijk de baas. Het eten zit erin, dus ze kunnen al hier het eiland op. En master let wel even zien wat je de master is. Al dat geraas is een beetje onstekkelijk. Zelfs de eind bemoeien haar ermee. De capybara's moet nog even ontdooien in de zinnen. Piels de tapirs al even ontknagen binnen. De baas Stephanie houdt het al hier een beetje in de gaten. Nou ja, de baas. Eindverantwoordelijk voor de dierverzorging. Dus, ja, ik ga wel alle dagen dat ik er ben, loop ik een rondje door het hele park om bij alle dieren te gaan kijken. Ziet u alweer wat moois? Ja, dat stukje bij elkaar met die vogel erbij. Hè? Aan uw accent te horen komt u uit het zuiden van het land? Ik kom uit Zonnebreugel, ja. Dus ik kom nou van Eindhoven af met de trein. Dus ja. U dacht, het is een mooie dag, ik ga vandaag eens even kijken in Friesland. Ja, inderdaad. En dat is, ja, dat doe ik zo nu en dan een keer. En dan, ja, ik ben alleen, dus ik kan gaan staan waar ik wil. Hè. Dat is niet zo moeilijk. Nee, precies. Dus wat dat betreft, ja. Want ik ben dus weduwnaar. Bent u al lang weduwnaar of niet? Vanaf 93, mijn vrouw is verongelukt in de tijd. Oh jee. Dus ik ging 's morgens om 7:30 naar mijn werk en om 7:15 was het al zo weg, als ik het zo mag zeggen dan. Het was dus zo dat ik eigenlijk
voor het hele jaar door zeg maar dubbel moest werken. Dus zeg maar, ik had mijn werk en ik had thuis, als ik thuis kwam, begon ik ook weer voor de kinderen te zorgen. En dan was het dus zo dat ik op een gegeven moment zeg maar, dit als ontspanning aanhield. 1 maand per jaar op vakantie. En dan heel Nederland vergeten en alles wat erop en aan hangt, om het zo eens te zeggen. En dan was ik daar en dan vergat ik alles. En dan had ik geen contacten bijna met Nederland zelfs. En dan, ja, dan was ik tussen, als ik dan weer thuis kwam, was ik weer uitgerust voor de rest van het jaar. En dan was het een, ja. Intensieve tijd was dat? Wat zei je? Dat was een intensieve tijd. Ja. Ja, dat is, ik zeg altijd, ik heb 15 jaar heb ik gewerkt. Een dubbel dingen gehad. En nou probeer ik zoveel mogelijk af te houden om te werken. Nou ben ik dus met pensioen, ondertussen 70, dus, en nou profiteer ik ervan. En net doe ik zulke soort dingen net zoals ik nou vandaag mee bezig ben. En dan komt de bus aan waar het zeehoen Pipito in zit. Er worden eerst de vogels uitgeladen, want die staan achterin. En zodra die uitgeladen zijn, dan gaan we de zeehond uitladen. Hartstikke leuk. Dit zijn alle vogeltjes voor jullie. Nou, dat is mooi. En dan is er nog wat. En dan achterin in de grote kist zit Pipito. Lukt dat? Ja. Dierenverzorgster Stefanie wil de nieuwe vogels eerst ringen. Dit is beter voor de beesten dan nog een keer vangen en dan pas ringen. En dit ringen door ze in de foyer. De wist het maar nooit natuurlijk. Hoi. Dit is B14.0, G15 weer. Alle ringen hebben een verschillende kleur en die hebben ook verschillende letters erop staan. En dat is meestal 2 en bij de grote vogels 3 letters. En als we dan de kleur zien, kunnen we alleen even goed kijken naar welke letters erop staan. En dan weten we dus meteen welk dier we hebben, zonder ze te hoeven vangen. Ja. Maar als we ze vangen, dat geeft veel stress. Dus dan is dit een veel vriendelijke manier en ook voor ons makkelijker. En dan wordt het tijd om Pipito los te laten. In het quarantainebad. Zodat alle zeehoenen een beetje aan elkaar wennen kunnen. Er zitten er nu 7 in. En met Pepito er straks bij zijn het er 8. En dan komen er nog twee extra bij. Dan hebben we een groep van 10 zeehoenden. Gezellig. Ja, gezellig. Direct. Het verblijf is er ook zeker groot genoeg voor. Ja. Dat is echt degene dadelijk. Zet hem maar even gewoon neer. Maar heeft u ze wel eens van zo dichtbij gezien? Ja, toevallig van de week nog. Toen hebben we een zeehond gevonden op Texel en die was gewond en Ecomare gebeld. En ja, zodoende. En die was een beetje kleiner dan deze. En hoe is het met hem nu? Geen idee. Geen idee. Dat durf ik je niet te zeggen. En dan wordt er precies bijgehouden welke dieren waar geboren worden. En ook precies uit welke bloedlijn ze komen. Zodat je wel kan kijken van nou deze twee die kunnen met elkaar voor nakomelingen zorgen en dit kan beter niet. Dus vandaar, wij hebben hier ook een gezinnetje zitten. Dat we echt wel gaan kijken van nou op een gegeven moment moeten we wel gaan zorgen dat zoon niet moeder gaat bevruchten, zeg maar. Betekent dat dan ook dat jullie nooit zeehonden uit het wild zullen aannemen? Nee, dat is niet nodig. Dus dan in principe in de dierentuin heb je voldoende dieren zitten. Ja. Verschillende bloedlijnen. En het is niet meer van deze tijd om dieren uit het wild te halen. Daarvoor is er genoeg gene verschillen in de dierentuinen om dat te voorkomen. Ja. Yes? Nee, zeker. Kom maar, Pepito. Niet in mijn been buiten, alsjeblieft. Kom maar, Pepito. Kom maar. De prik is je kont geven aan. Kom maar. En 2. Goed zo. Grote sprong. Oh ja. Lekker. Voilà, ik heb water. Pipito kroept eerst door het brechtje dat krekt onder water zit. Hij zal wel denken.
En weg is ze. Wij hebben Pepito 2 jaar gehad. Die kwam samen met een andere zeehond Rock uit het dolfinarium. En eigenlijk is zij wel de meest schuwe geweest die we altijd hebben gehad. Ja, en ze heeft hier sowieso een veel groter verblijf dan bij ons, dus ik gun het er wel. Ja. Jullie dachten die schuwe die moet maar naar Friesland? Nee, dat werd meer bepaald omdat het een vrouwtje was en hun wilden hier een vrouwtje hebben. En wij krijgen dan in het najaar weer een mannetje van hun. Oké. Ja, dus het is een beetje een ruil. Het is natuurlijk wel een uitje voor de zeehond, zo'n groot bad. Zo'n groot bad als dit, ja. Ja, ik denk dat ze dat wel fijn vindt. Denk ik wel. Na je weekend krijgen de zeeleeuwen haar eerste training. En er komen nog 2 jonge zeeleeuwen aan in het park. Sjoch, komende snijden op het Jelloeren voor een nieuwe aflevering van Us Dierentuin.